kus ik spontaan de grond. Nu moet ik weer naar Holland toe, het land van Johan Cruijff, van haring, tulp en Friese koe. De baas van het Vaticaan. Ben vaak op televisie, het is een leuke baan. Nu moet ik weer naar Holland toe, het land van Zeggens aan. Van 1, 2, 3 en veel gedoe. Heeft u hem gezien? De bidstoel? Zie? Ja, dan moet u gelijk op. Bij de processie in de bos, de eerste dag al. Oh, mijn arme knieën. En niet zo klagen hoor, hé. Het wordt nou echt tijd om serieus te oefenen. Oké, op de knietjes en dan gaan we.